Aardbeving bij Curaçao, dat werd afgelopen zondagavond geregistreerd. Iets voor 10:30 vond er een aardbeving plaats op 55 kilometer van Aruba en 60 kilometer van Curaçao. Bijna in het midden dus. Een aardbeving met een kracht op de schaal van Richter van 4,5. Het lag op een diepte van 10 kilometer, dus in de zee. Er zijn geen registraties van mensen die het gevoeld of gemerkt hebben. Daarvoor was het te ver weg. Maar toch, er zijn vaker aardbevingen in de omgeving. Maar we moeten teruggaan tot 2017 om een aardbeving te zien die zwaarder was dan deze van 4,5 op de schaal van Richter. In 2017 werden er 2 geregistreerd tussen de ABC-eilanden en Venezuela. 1 op de schaal van 4,8 en de andere op 5,8. Zoals u zich wellicht kunt herinneren, werden er toen in verschillende supermarkten schokken gevoeld en vielen rekken met etenswaren om. Nu zijn er dus geen meldingen geweest van mensen of bedrijven die iets van de aardbeving hebben.